Tijdens de 24 uur van Le Mans komen er 4 verschillende klassen in actie. De Hypercars, de LMP2's, de GTE Pro en de GTE M. Nou, ik rijd in deze Ferrari de GTE M, de langzaamste klasse. En daarmee worden wij natuurlijk heel vaak ingehaald. Daar hebben wij best wat hulp bij nodig, want zoals je ziet, we hebben geen achteruitkijkspiegel, omdat de achterkant van de auto dicht is. Dus die spiegel die zat er ook wel in, maar ja, je ziet er niks door. Daarvoor hebben we dit systeem, een achteruitkijkcamera. Die is verbonden met een sensor en een scherm in de auto. Daar zullen we ook naartoe lopen. Er zit ook een sensor bij en die geeft aan hoe snel een auto op je af komt rijden. En dat is heel handig, want wij kunnen eigenlijk al zien op ons scherm in de auto. En die zit hierboven, die kunnen we dus vanuit de stoel heel makkelijk zien. Daar kunnen we eigenlijk heel mooi zien hoe snel iemand op ons af komt rijden. En daarmee zien we ook al vaak, is dit nou een hypercar of is dit nou een GT Pro auto of een GTM auto. Ook geeft het scherm aan aan welke kant je wordt ingehaald. Dus de pijlen op het scherm komen aan die kant of aan die kant. En die zeggen, hij gaat je inhalen links of rechts. Dus zeer handig. Daarnaast hebben we ook nog hier een systeem waar we de vlaggen zien. Gele vlag situatie, full course yellow, safety cars. Komt allemaal in de auto, wordt doorgestuurd door de organisatie. En nog een camerasysteem van Ferrari ook zelf. Maar dit is een heel speciaal systeem ontwikkeld door Bosch. Waarmee we dus precies kunnen zien wat er allemaal op ons afkomt. En dat is zeker in de nacht heel handig. Want ja, in die nacht heb je natuurlijk veel minder zicht. Je ziet eigenlijk vaak alleen maar licht achter je. En dat maakt het heel moeilijk om te weten wat er aankomt. Maar dat is dus een hele grote hulp tijdens zo'n 24 uur van de Mans. Ja, welkom achter de pits. We staan hier achter de pitlane en daar staan de banden klaar. Hier de regenbanden die we misschien gaan gebruiken in het begin van de race. Maar wie weet blijft het droog. Natuurlijk staan de slicks altijd klaar. Je ziet veel banden klaar staan. Dit zijn de banden van Montoya, van onze buren. Als we dan even doorlopen, dan kom je bij de bandenoven. En die is hier. Hier in deze oven. Daar verwarmen we de banden, want dat is toegestaan. Dat mag hier in Le Mans. Het is echt bloedheet hier binnen. Op dit moment ligt er overigens een onderdeel te drogen. Dat is helemaal wat carbon gemaakt. Dat doe je gewoon met een hittekanon. Hier een gaskanon. Die blaast daar warme lucht in. Daar zorgen we voor dat die banden zo'n 80 graden zijn ongeveer. Dat is heel belangrijk op Le Mans, want die lange rechte stukken zorgen er ook voor dat je heel snel de bandentemperatuur verliest. En natuurlijk op de outlap scheelt dat ontzettend veel. Nou, verder hebben wij de keuze uit 2 verschillende compound slicks. We hebben de zachte band en de medium band, waarbij we eigenlijk alleen maar op de zachte band rijden dit jaar. De zachte band is gewoon iets sneller. Normaal gaat die medium band net wat langer mee, maar de zachte band is toch zoveel sneller en blijft toch zo lang goed dat wij de hele race van plan zijn om op die zachte band te rijden. Mocht het nou heel warm worden bij de start of tegen het einde van de finish, midden op de dag dus, dan willen we misschien nog wel wisselen naar die hardere band. Verder hebben we 2 type regenbanden, eigenlijk de drying wets, zoals we dat noemen. Dus de band die als het niet zo heel nat is, goed werkt. En we hebben natuurlijk de full wets, als het echt met bakken uit de hemel komt. Ontzettend goede regenbanden van Michelin, dat is echt bizar hoeveel grip je hebt als je daarmee de baan op gaat. Dus ja, dat is de beschikking die we hebben. Hier staan de jongens de hele nacht banden te koken en die gaan dan lekker warm de auto op. Ja, we staan hier bij de remmen voor de race. Die gaan er zo meteen op en dan gaan we hopen dat die meegaan de hele wedstrijd. Want dat is tegenwoordig uniek. Het belangrijke is hoe lang gaan die remblokken mee. Meestal moeten we die wisselen. Tijdens eigenlijk bijna elke 24 uur race wordt er minimaal 1 keer gewisseld. Bij de hypercars, bij Klickenhaus, bij de laatste race werd het zelfs al in kortere race een paar keer gewisseld. Dus die remmen zijn heel belangrijk. Deze remblokken die kom je echt niet meer tegen in straatauto's. Die zijn speciaal ontwikkeld voor 24 uur races. High performance, die gaan echt heel lang mee. En vorig jaar is Le Mans eigenlijk een beetje beslist in de GTE Pro klasse door de remblokken. Want Aston Martin die lukte het om niet te wisselen. Natuurlijk waren die blokken bijna op. En als ze op zijn dan noemen we dat staal op staal. We rijden met stalen remschijven. En dan komt echt het staal er doorheen. Dan moet je echt gaan stoppen, want dan kun je wel eens echt het hebben dat de remmen het helemaal niet meer doen. Kun je grote klappers van krijgen. Dus ja, dan moet je wel wisselen. In de regen slijt het natuurlijk minder hard. Als het droog is, wat harder. Dus dat zijn momenten waarop je continu gaat kijken, meten, ga ik het halen. Nou, wij zullen dat ook moeten gaan doen. In de vrije trainingen hebben we ongeveer een halve 24 uur geweest gereden. Hadden we nog veel meer dan de helft qua blok erop zitten. Dus wij verwachten dat we het ook kunnen gaan halen. Maar je moet kijken. En als je dat dan toch moet gaan wisselen, dan doe je dat tijdens de safety car. Teams oefenen daar natuurlijk op. Die wisselen de complete remklauw met de blokken erop. En dan doen ze daar zo'n 30-40 seconden over. Dus dat is iets sneller dan bij de lokale autodealer.